Mijn naam is Jebbe, mede-eigenaar van Cycle Software. Van huis uit ben ik fietsenmaker. Ik heb letterlijk in deze winkel gewerkt. Dus ik heb hier mijn reparaties gedaan, de verkoop van fietsen gedaan. En vanuit deze winkel zijn we eigenlijk Cycle Software begonnen. Hebben we het gemaakt om het ook uit te rollen in meerdere winkels. Ik ben Giel, ik ben medeoprichter van Cycle Software. Ik werk aan de ontwikkeling van Cycle Software. Dat idee is hier in deze winkel ontstaan. Eigenlijk uit gebrek aan een goede oplossing in de branche. Ja, we kregen op een gegeven moment de zaterdaghulp Giel, wat nu mijn huidige compagnon is. En die zei eigenlijk na 2 of 3 zaterdagen van nou, het programma waar jullie mee werken, dat is wel heel erg verouderd. Gebrek aan functionaliteit, dat kan echt wel veel beter. En ik denk dat ik dat wel kan maken. Toen de tijd liepen we vooral tegen problemen aan dat er meerdere winkels waren die op elkaar aangesloten moesten worden. Denk daarbij aan dubbele klanten, gegevens die in verschillende winkels anders waren. Toen heb ik een online oplossing bedacht, waarbij je via een website alle gegevens kunt invoeren en raadplegen. Toen al online, dus dat waren we helemaal niet gewend in de programma's van die tijd. En ja, ook al met meer functionaliteit dan dat je al zou verwachten. Dus niet alleen het maken van een factuur, maar ook je kassa bedienen en ook je artikelen gewoon te kunnen scannen al in de kassa. Dat maakt het al wel meteen al wel een hele mooie stap. Cycle Software was onderscheidend omdat op dat moment was eigenlijk nog geen één programma online beschikbaar. Dus winkels waren ook verantwoordelijk voor hun eigen backups, eigen beveiliging. En met deze oplossing nemen we eigenlijk dat uit de handen. Dus heb je eigenlijk voor een hele toegankelijke maandfee een heel compleet programma waarbij je zelf eigenlijk geen zorgen hebt over backups of beveiliging. Nou, vanuit daar was het programma voor deze winkel eigenlijk gemaakt en werd dat voor deze winkel ook bijgehouden. En na een klein uitstapje van mijzelf in een andere branche kwam ik Giel weer tegen. En toen hebben we eigenlijk bedacht van ja, het is misschien wel zonde om het alleen in deze winkel te laten gebruiken. Misschien liggen er ook wel kansen in ook nog andere winkels. Ik zei van nou, misschien kan ik het wel oppakken om gewoon wel winkels langs te gaan. Om te kijken of ons programma ook voor een andere winkel toegevoegde waarde kan zijn. En toen kwamen we wel vrij snel achter dat de markt verouderd was. En dat er weinig nieuws onder de zon was, weinig meer veranderde. En in dat gat zijn wij wel gesprongen. Nou, dan praat ik nu over zo'n jaar of 10 geleden. En nu hebben we 1000 winkels met ons programma werken. Door hier ook werkzaam te zijn, zie je hoe software kan bijdragen aan het eenvoudiger en makkelijker maken van de processen in een winkel. We proberen nog steeds zeg maar, die indrukken mee te nemen in hoe we software ontwikkelen. Dus het moet eenvoudig zijn voor op de werkvloer. Het moet geen beperking vormen, maar juist toegankelijk blijven. Onze insteek van het product was redelijk vernieuwend omdat we tegen een maandbedrag ons product zeg maar in de markt zetten. En daardoor was het voor iedereen best wel toegankelijk. Dus je kon gewoon zonder een zware investering te doen, kon je al met ons programma werken. En ook direct om koppelingen te maken naar bijvoorbeeld je website toe om de voorraad van je fietsen online te tonen. Of meteen op een gemakkelijke manier een snelle factuur te maken of een verzekering af te sluiten. Ja, er werden al best wel snel veel elementen gebruikt en daardoor onder veel fietswinkels uitgerold. We willen het liefst een binding hebben met de fiets. Ja, wij fietsen zelf, vroeger ook veel gefietst, veel wedstrijden gefietst. En proberen die combinatie ook wel echt in het bedrijf terug te brengen. Omdat we dan toch dezelfde taal kunnen blijven spreken als onze klanten. Ik ben eigenlijk in aanraking gekomen met deze winkel door fietsen. Vroeger heb ik heel veel gemountainbiked, wedstrijden gereden. Ik reed toen ook in het mountainbike team van deze winkel. Zo ben ik eigenlijk besmet geraakt met het fietsvirus. Ik vind het fantastisch om op zondag over de dijkjes te fietsen in de zon. Ik probeer een beetje fit daardoor te blijven. En daarnaast, dat is ook gewoon de binding met mijn werk. Ik vind het materiaal mooi, ik vind de techniek mooi, hoe dat geëvolueerd is de afgelopen 20 jaar. Ja, en daar ben ik nog iedere dag mee bezig bijna.
We zijn nu ongeveer met 10 personen, waarin we een duidelijke verdeling hebben van de techniek. Waarin dat we ons willen onderscheiden door eenvoud, door vooroplopend te zijn in functionaliteiten en in de technieken. En aan de andere kant hebben we ons ondersteunend team, dat is een stukje support, waarin dat we heel dicht bij onze klanten willen staan om zo ze bij de hand te nemen om zoveel mogelijk functionaliteit te gebruiken. En een andere deel daarvan is weer onze saleskant, dus ik zit onderweg om in winkels ons product te tonen en de eerste uitleg te geven, om te adviseren over ons product en ons programma. Ja, Cyclesoftware is denk ik nooit af. Er zijn altijd nieuwe brancheontwikkelingen, nieuwe leveranciers of nieuwe functies of dingen die nog makkelijker of eenvoudiger kunnen. Dus ik heb altijd genoeg te doen en er is nooit een moment geweest dat ik dacht Cyclesoftware is klaar.